Thank God it's Friday. Je rekken en je strekken tenzij je morgen op de zaterdag weer moet werken. Dan we biegen bar vanaf post 0. Post 1 is Kina Kruiskade. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. MSD zijn zit afverkeer. Bikers unit in de stad. De zoe dat hij op de post. Brandweerlieden in a kazerne. Personeel van alle ziekenhuizen. Bejaarde verzorgsters. Mayela, Fatima Or. Huizen Margriet, Dekomit, Asiana. Den dekkelisten zijn subscribe op haar YouTube channel. Dekkologisch bekeken. Weet die na een dekkoloog. Afgestudeerd van dekkologische faculteit. Gespecialiseerd in de dekkologische wetenschappen. Master in dekkologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En dan in Biggie Ossof Kondre, de grootste vergaderzaal qua belangen in ons land Suriname. De AU70 prinses, Iron Lady Prinses Fiona, begeeft aan dat eigenlijk de go om den tori voor IOL, dat BVL non bemoei zo. Teshi, tak we tak over IOL. Nee, archivalis, in non bemoei. Nee, horen, in non bemoei. Wel, im geberekend tak volgens de statuten van BVL, de minister voor OWC, ik bedoel niet openbare waterkloset hoor. Nee, ik heb het over onderwijs, wetenschap en cultuur, bij onderbouw dat ze daarom niet met BVL aan de tafel kan gaan zitten, omdat het daar niet gaat om lesgevende leraren en onderwijzers, maar om docenten. Zo. We basuku. Bafeni. En dat banom meki barima bamus leertjari. Want dat im geberekend taki BVL voorzitter en ook zo toevallig de voorzitter van ALS. En ALS is niet de altijd luie Surinamers. Nee, naar alle lesgevende in Suriname. Nee. Dus bijna dat komt er nog. Nee, naar alliantie van lesgevende leraren in Suriname, Lucas Hanboeng. Dus iedereen die lesgeeft en voor de klas staat vanaf kleuter tot universiteit is daarin vervat. Zo. Dus bakka, die prinses Fiona, de Iron Lady, voor AU70 selectie doet een uitspraak dat die in Biggie Ossof Kondre, dat de leraren, nee geen leraren, dat de docenten dat pet op IOL no kanga noa enkri kuku keke. Nee, de no kanga noa enkri jugu. Wat hebben ze gedaan? Ze hebben zich massaal, zonder massala, aangesloten bij de organisatie ALS. Je begrijpt? De alliantie van leerkrachten in Suriname is allemaal aan blok onder leiding van wie? Wilgo zonder masker valiso. Is dat mijn bedoel? Is dat mijn bedoel? Dus in een specifieke kwestie. De voorzitter voor BVL no mag bemoeien. Hij moet durven om te bemoeien. Maar de voorzitter van ALS mag. En nee, niet hij mag. Hij moet bemoeien. Want de leden, de mensen daar die lesgeven op IOL hebben zich massaal aangesloten bij de alliantie van leerkrachten in Suriname. En daar, dus die voorzitter, kijk, die van BVL moet niet komen kletsen. Nee, kom tegen direct. A voorzitter BVL, nog ook kletstappen. Oké, nee, met tegen minister. Minister, dan ben ik druk. Mi baring ba am arki als een archidekolo. Kom die tegen a voorzitter voor BVL. Hij luistert toch? U gaat niet. No make mat broer, oké. Maar die voorzitter van ALS, die is verplicht te bemoeien, omdat hij nu de vertegenwoordiger is van alle docenten die lesgeven, doseren op IOL. Je leest haar tekening en volvo zo. Naar zeggen voor die
voorzitter van BVL die niet mag bemoeien, dan vindt hij het heel erg dat er juist bij deze regering, waarbij de politieke partij NDP een grote rol speelt, bij eigenlijk als slogan voor NDP, sinds toen abede meestelen, nee, dat akondeno. Toen abede meedenken, meedoen en meebeslissen, naar zeggen voor Wilgo Vallis, voorzitter van BVL, dan mogen mensen niet meedoen, mogen mensen niet meedenken en ze mogen niet meebeslissen. Maar ja, kies mooi, de voorzitter van BVL mag niet bemoeien. En ik schreeuw hem weer, u moet niet bemoeien, is niet uw zaak. Laat u het rustig over voor de voorzitter van de Alliantie van Leerkrachten in Suriname. Hij is de bevoegde vertegenwoordiger van alle docenten op ALS. Man, tegen me de AMAF BVL. Meka man, wakak mopoja. Je leest haar tekeningen Volvo. Tapadek. En dan im geberekend taki de ma bawa poku esingito. Ala ingina dondon suma, ala ingina dondon. Hey, nee, kom, stop, want dadelijk man bigi hiti stonaka radio. Nee. Ano dekoloog mek apoku. Nou, win tipoku sa om verschillende banden zingen. Ala ingina dondon suma, ala ingina. Nee. Wami betegu tak, ala ingina mi mati mananga wang migba. Usena bosko pudis ji. Oh, tak ala ingi tami mati. Mananga en mikba isa fusaide miko ontdekt dat hij geen Indiaan is en ano mi wasref de inheemse ko abasandis door. Naar zeggen van Ligori, dan is Bouterse bezig de Indianen in te vetten met kuswe, want amai kies den tak na asem ready kleur a abi. Dus enanga de ingina wang, we de buskondres maf mi etak wasantok, samanga samai gay, maar samanga sama no wang so. We lezen tekening en Volvo. Naar zeggen voor Ligori, dan heeft de president zijn excellentie Desiree Delano Bouterse vaker misbruik gemaakt van de inheemse, door te stellen dat hij zelf inheemse is en dat hij daarom voor de belangen van de inheemse opkomt, maar niets is minder waar. Een platform voor eenheid, solidariteit en alliantie voor vooruitgang. En met bekend dat eigenlijk dan ook jere niks formeel ten aanzien voor want brieven die worden overhandigd dat naar ready doty. Want postbode chara brieven nee aan een postbode chara briefie kong. Zijn excellentie Desiree Delano Bouterse was zelf op ready doty. Pe u Jeremia dat de inheemse rape pot wan poppetje, ze hebben ondertekend wat die verklaring zou moest leiden tot eigenlijk autori voor agronde rechten. Maar, naar zeggen voor Ligori, dan nog een enkele vorm van duidelijkheid binnen waarvoor ze hebben getekend. Niemand heeft dat dan kunnen lezen. Het kan ook een lege envelop zijn, die is overhandigd. En jongen, dat is nou werkelijk jongen, de alla ingina dondo zuma, alla ingina dondo zo. Hoor. Uno hiti stonaka radio aan een meme. Mek a poku. Na zeggen van Ligori, dat is die kleine jongen van Kaswinika. Nee, niet die kleine jongen van Kaswinika, want die is de hele meneer voor de tweede keer. Die kleine jongen van Reddy Doty. We hebben het hier over Leslie Artis, een van de Reddy Moesus. En niet rood gemaakt met kuswe, maar Reddy Moesus dan aan mij serde ingigi wak sababrede nanga wan blik sardine. Jongen, je beri bator, jongen. Zo. In Atoridisi, dan meneer Ligori de van mening dat de assembleeleden vreedzaam nanga Watamaleo sa eigenlijk naar de vertegenwoordigers voor de inheemse in Suriname nog een taxibedrijf fulltime commit a hele meneer voor de tweede keer en dat ze daar gewoon gebruikt worden om eigenlijk de inheemse mensen continu wanfuta baka, wanfuta fesi, lek van de ingedansi, de gua fesi, de gua baka, dat oteli be go vooruit. Je leest tekeningen Volvo. Tap. Padek. En Isabel talk, alla de people in Israël country. Mi wanu arki Karansa Melo. Horing. Dat is een bekende tune van Karansa toen der tijd. Maar hij had ook nog eentje toch? Isabel die zit toch? Oh. Isabel. De echte arke baka. Nou, is het. Lei. Horen.
Kijk, daarom ben ik soms blij dat we in Suriname. Ik althans hoor, Isabi. Kijk, ik weet dat er luisteraars zijn die dit programma volgen op de Nederlandse Antillen, Curaçao, Bonaire, Sint-Eustatius, Saba, Pilsburg, Dappe in Sint Maarten, de Mafmin Bintang, Bali, te kom in Duitsland, Goslar, te dappe de mij volgen op de ecologie. Maar alle de Nederlanders, alle de Surinamers in diaspora, we lukken Usaba Tordisi, dat Suriname een groot verschil is met de rest van de wereld. Daarom die lobsternang. We lukken in 2006. Dat was zekere minister voor buitenlands. Nee, hij was toen nog geen minister, of was hij toen al minister? Maar anyhow, atori ik over Zijlstra. Ben tak ama be apwa ontmoeting na een Russische president Putin in 2006. Usabatori toch? We ama ben lei. Oh. Hulp, tes mij. Oké. Hoor. Het gebeurt niet alleen daar, maar luku a schril contrast na te ei gebeurt in I Love SME Suriname Ashwit Kondre Pewetang. Want bakap die ubenko Jeremia dat in Biggie Osof Kondre de grootste vergaderzaal qua belangen pe Alasansan gebeurt tussen Atumak Humak gebergte, Atlantische Oceaan, Quarantijnrivier na een Marwijnrivier en taxibedrijf Fulltank. Daar heb ik over een ontbinding voor a CTIU. A Cocaine Transporting International Unit. Nee. A Counterterror Intel Unit, usabi dus na inlichtingendienst, is a fasane gotok, voor CTU takabo worden ontbonden. En toen in Biggie Osof Country, de Nationale Assemblée, dan minister Getrouw voor Justitie. Eigenlijk, je hoort hoe zijn naam is toch Getrouw. Dus eigenlijk zou hij getrouwe informatie, niet getrouwde informatie, maar vertrouwelijke informatie moeten geven waarop wij konden vertrouwen. Is dat toch getrouw? Maar die informatie was niet zo trouw. Is dat zeiden? Omdat in Biggie Osof Country zou de minister van Justitie en Politie hebben aangegeven dat hij in gemeen overleg met de PG, procureur-generaal, over zou zijn gegaan tot niet de ontbinding, maar het terugtrekken van enkele leden van de politie uit het CTIU. Zo, Bakarati. Dat we kan lezen in Dagblad Suriname dat Roy Bainach Pandey. De PG zei totaal bewusteloos, dus hij was niet bewust. Er is nimmer gesproken. Er waren helemaal geen gesprekken waarbij dat aan hem zou zijn voorgehouden. Karasa, gimme. Hoor. Want no as man verter no an nonsense. Zo. Dus im geberekend tak dat in Biggie Osof Country de Nationale Assemblée, de autoriteit gelijk, maar de matak wachtie. Dan volksvertegenwoordiger Assis Kumar, Gayadin tak, dat is die minister, gewoon bezig met hij zei, Jokkabrok, zo. Dus met andere woorden, dat ze een minister verter dappen bij de gewoon liga. Legio aan de wataki na gewoon jet na pelzo. Je leest haar tekeningen volvo. Bakarat een minister voor Justitie en Politie Getrouw komt terug op een verklaring waarbij hij aangaf dat er niet gesproken is over de ontbinding van CTIU, maar over het terugtrekken van enkele leden. Isabi maar luku in Sernang na Trafasi. Kijk, in Holland, jullie weten allemaal wat er is gebeurd. De Surinamers in diaspora. Sa volgen zaak voor Zijlstra, die in 2006 gelogen had over een ontmoeting met de Russische president Vladimir Poetin. Jullie kennen het, hoe daar is verlopen. Kijk, maar hier bij ons doen we die dingen anders. Nee, hier bij ons doen we die dingen anders. Want in Biggie Osof Country, dan Justin Bieber. Ik heb het over Amasalop Coco en Bana. Amaf Kokobana. Ik heb het over de Melvin Bouva. Betak, we moeten niet komen doen alsof we allemaal hier heilig zijn. Want die man heeft een fout gemaakt en een mens is foutelijk. Dus een fout is menselijk. Dus waarschijnlijk dacht de minister, hij is vergeten. Zijn hoofd is ook misschien een beetje vol met andere dingen. Dus kan hij allemaal vergeten dat hij niet had gesproken met de PG. Misschien zou hij. Dus met andere woorden, het komt erop neer. We moeten niet zo doen, want we maken allemaal wel eens een keertje een fout. Isabi, dus
Look, in the short one, DC. Dat je want de gewoon relax dat tak ai boy. Only in Suriname boy. Lobsterana sote. Je leest haar tekening en valfu. Maar, im gebreken. Dat een minister voor justitie en politie. Stuart Getrouw kies een bolwassing op de hand. Je leest haar tekening en valfu. Tap. Pa dek. En dan aptori voor Pepe Le Pew. Ik heb het over Miserie. Kom de Miserie. De enige verkrachter in tekenfilm mode. You know what I mean? Grap, if you look at tekenfilm Pepe Le Pew. Deze is gewoon een verkrachter. Nee, if you look, amana alla de vrouw my longo. Hey, Miserie. We love you, Miserie. You will be my Isabi. Maar volgens mij, gelukkig, hoe het een tekenfilm is, laten ze die andere stukjes weg. Maar wij hebben ook een Surinaamse Pepe Le Pew. Onze Pepe Le Pew heet Emilio Lens. We bakken die Emilio Lens. Like voorzitter voor een grote organisatie. Waar niet alle leden nog naar voren zijn gekomen. Jongeren tegen corruptie in de politiek en ook binnen de NDP. We amman het beko uit hard. Heel hard, super hard. En dat Sabrina, dat a kritiek ben komen te wanen. Want baka die ube Luca programma to the point. Ben in to the point asan beko hard naar voren. Dat er een anti-corruptiestrijd gevoerd zal worden. Een kruistocht van je welste. Ik zeg het weer. Dames, hou je kruis niet vast. Het is niet van jou, van zijn kruis naar jouw kruis. Want die kruistochten kennen we allemaal. En hebben hem vaak gezet in het donkerhuis voor een kleine tijd. Die heb je toch zo. Maar nee, onze Surinaamse Pepe Le Pew, Emilio Lens, organiseert een kruistocht niet naar het kruis. Ongevraagd. Nee. Maar binnen de NDP tegen corrupte jongeren. En hij geberekend taki tegen Kapalasi. Kom op mensen, het is kwakko in Nederland. Hoe je hebt mij ododisi. Tegen Kapalasi, als je op die rand van die kappa slaat, de deksel van die rand. Wie gaat wat zeggen? Kom op, hoe doe je lekker op Suriname? Zo, dat je hier voermantong, dat je hier boormantong, zo. Dus dat hem gebreken, dat de president van Nigeria, Paglakuta, even, wat betekent? Mina, luister, wat betekent Paglakuta? Schrijf het me op. Nee, ik zeg hier bij SCCN kan ik altijd aan iemand vragen, want we hebben hier een multiculturele samenstelling. Iedereen praat alle talen, dus wacht even Mina weng me wat hier. Wat? Echt, Migado? Sorry mensen, nee, hij is geen Paglakuta. Nee, laten we hier geen gekke honden beledigen. Nee, dat gaan we niet doen. Zo, dus dat hem gebreken taki. Dan assembleelid Rashid Duki, de koning van Nigeria, let's not beledig den kuta. Taki eigenlijk allemaal het dag Emilio Pepe Le Pew Lens uit om mee te doen met de bestuursverkiezingen binnenkort in de NDP. Zo! Agerlijk alle de jongeren NDP kakadese potipchi volume. Misaf dat rijnele volle gaat dekkelo de zet een beetje volume. Bedoel jij ook mee met de verkiezing? Zo! We arkisie. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen van Rashid Duki, volksvertegenwoordiger van Nigeria en hoofdbestuurslid van de NACDEM pakket van de NEPDEM van de Nationale Democratische Partij NDP, dan is hij niet te zwaar onder de indruk van uitlatingen gedaan door Emilio Lens over de persoon van Faisal Abdul Ghafour, dat deze zijn functie zou moeten neerleggen, anders komt hij, als die septingi tank, komt hij die hele beerput daar openbreken. En unosabi, als hij netjes vertaalt in Nederlands, van Nederlands naar Srantongo, hij komt ontlasting voor ze weghalen. Hoe je hebt me vertaling gim, hij komt, amai komt puruk. Zo nee, hoe je hebt me dan vertaling, want soms ben ik ook die Srantongo niet echt helemaal machtig. Maar naar zeggen voor Rashid Duki, dat van Mierman drong in Nakanga. Hey, u doen nou na kwaku da pawalanchare. En if je sabib tjus of serna im, je hebt me dan ododisi. Van Mierman drong in Nakanga.
agutei. Nee, ano agutei foru vrij. Maar mi dat ben naken aan adjida tiki bim. Dat ai piki gelijk zo. Je leest haar tekening en volvo. Naar zeggen voor Rashid Doekie. Dan had Emilio Lens een andere weg moeten bewandelen. Om eerst de partijstructuren te informeren over de corruptie. Eerst de partijstructuren te moeten informeren. En te zeggen wat de handelingen zouden zijn. Alvorens hij de vuile was. Die jockey met die bruine rand buiten zou gaan hangen. Isap zou je bedoeld toch zo. Je leest haar tekening en volvo. Want in Atori. Pe Geo Norden. Pet. Isabatori pet toch? Ina saba. Ivelitatori. Ardi. Ina ko agawa. Sani? Import 51 imposi. 51. Oké. Nou, door dat meer bedoeld zo. Oké. Wel, oké, zo even. Nou, zeggen voor Rashid Doekie. Dan man de van mening dat je niet de NDP verantwoordelijk kan houden voor wat er is gebeurd bij wegenautoriteit. Want wegenautoriteit is geen NDP. Weet Emilio Les, a.k.a. Pepi Le Pew dat niet? Maar hij had het moeten weten toch zo. Dus in Atordici, dan meneer Rashid Doekie. Het daagt Emilio Les uit voor Kong Nanga een eigen lijst. Want hij heeft al zo'n grote organisatie. Die gezegd heeft met 20.000 of 30.000 mensen op straat te komen. Forceer die mensen niet. Kom gewoon en doe mee met de eerstkomende verkiezing binnen de NDP. Laten de mensen zien dat je ernstig en serieus bent. En dan neem je al die 20 of 30.000 mensen mee in Oseer. Oké, Oseer romantiek, aladesma. Maar dan komen ze daar en dan stemmen ze dat heer corruptie in. Hou op gelijk zo. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En ten aanzien van de situatie naar de ziekenhuizen. Dan Deo Sharman, een tweede Popie Paul, volksvertegenwoordiger van de verse Hindoe van de Verenigde Herkouwers. Nee. Van de Verenigde Hervormde Partij, ja, VHP, in Biggie Ossof Kondre en melden dat aan zomaar de maar het trekken aan de bal uit. Het trekken aan de bel in Atori voor de Atoso, de ziekenhuizen. Want im geberekend taki. Baka die ubeyere tak kontenel te is suku bepaalde dressen naar de Atoso. Je NIV. Wat is NIV? Niet in voorraad. Dus de enige medicijn die ze daar wel hebben is NIV. Niet in voorraad. Jongens, hoe gebeurt eigenlijk? Naar zeggen voor Smiling Man. Laat je tanden zien. Antoine Elias, de minister die altijd een smile op zijn gezicht heeft, zegt hij dat het niet helemaal als Maku is. Het klopt dus niet helemaal wat er beweerd wordt. Want voor 80% zijn de medicamenten wel meestal te vinden. Je ziet dus dat is wat de lachende minister met een smile zou hebben gezegd. Wel, im gebreken, die kon Jeremia, dat als situaties zijn pleit dat eigenlijk naar de verschillende ziekenhuizen, maar in het bijzonder bij AZ, is niet dat men zit te wachten op subsidie. Nee, het gaat gewoon om geld dat moet worden overgemaakt. Dus die diensten zijn al verleend, maar er is voor 9 maanden geen betaling geweest. Dus achterstand long die lala. Dus desondanks if i oppo a krantief tide si de krantenkoppen lek van spook voor bak dat botaki. Dat je leest dat gewoon financiële injectie. Juk gordek denk de ziekenhuizen. Dus dat zal jij moeten denken van zie je niet ay man. De man kiest de money. Maar het is steeds een druppel op een gloeiende plaat. Omdat die achterstand zo groot is. En wanneer ze even een kleine jugu maken, dan komt er een beetje geld los. En dat horen we vaak in de uitzending elders. Ja, men moet blijven praten. Je moet aan tafel blijven komen en blijven praten. Maar je hoeft niet steeds te praten. If sana gewoon aan taal. Die ze niet willen blijven praten. En we praten hier alle talen. Maar we hebben één probleem. Met één taal. En welke taal is dat? Niet de P-taal, niet de R-taal. Want je hebt dat ook gesproken als je in de jeugdjaren in Suriname hebt gewoond. Nee, ze praten hier één taal die moeilijk is. En dat is het betalen. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar, at tekort. Zet maar op naar de ziekenhuisje. Ik kom door een sentiment die neer paisandu. Dus doordat de betalingen geen subsidie.
aan no baggy money, doordat de betalingen aan de ziekenhuizen achterblijven, komen de ziekenhuizen in een situatie waarbij zij hun leveranciers niet kunnen betalen voor goederen en ook hun leveranciers niet kunnen betalen voor diensten, waardoor ze een gebrek hebben aan zaken die eigenlijk noodzakelijk zijn. Stel je voor, van je opereert, of tijdens de operatie, ik dacht, wacht even, zuster, kunt u mijn handschoen voor me wassen even? Ja, maar er is geen chloor. Wat is er wel? Er is die ene zeep die we gisteren hadden gebruikt. Welke zeep heeft u? Ik heb die ene zeep die ik had gehad in die ene kleine kamer. Oké, was het met die zeep? Welke zeep? Die zeep van die ene kleine kamer. Oh, jullie weten welke kleine kamer ik bedoel, toch? Zo, dus ik ga berekenen even door het punt waarbij handschoenen op de hand zullen moeten worden gewassen, omdat er een gebrek is aan nieuwe handschoenen. Dat is dat daar als een fout, toch? Je zei dat niet een fout is niet een mens is foutelijk, maar zo'n fout is dat onmenselijk, toch? Je zei dat kunnen we zulke fouten niet maken. Je leest tekeningen valvo. Tapadek. En als je kiespijn hebt, ga je een beetje langer ermee blijven. Want die man te met schaatsen tapakade. Dan zie je een gezellige drukte dat je naar JTV. En eigenlijk JTV schrijft die nieuwe actie. Maar momenteel het ecologische dienst de bezig naar een onderzoek. Voor kan Sabrina precies. Sa er gebeurt in een specifieke code dat je naar JTV. Hopelijk binnenkort is dat ook opgelost. Anders hebben we ook nog jeugdigen met heel veel rotte tanden. Dan kunnen ze niet lachen als minister Elias. Laat je tanden zien. Dat is met je tanden gebeurd. JTV heeft gestaakt. Tapadek. En Asana Vrede. Asana Weekend. Meestal ga je een beetje eruit. Je relaxt of je neemt wat tijd voor jezelf. Waar je ook naartoe moet gaan. 1690 toertonnes taxi. Je wordt veilig gehaald en gezet. Je zendt in een app. In geval je de overstraat. Take a relax. If one trobikong de amoro bigimang en wakagwe. Take a relax en hoor you ede. Want disi. Ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.